Hey guys, ik ben dit jaar ambassadeur van de vrijheid en ik wil een thema aandragen wat voor mij heel belangrijk is. Ik wil mijn deel inzetten om de zoektocht te starten naar de slachtoffers van de LGBT+-community in de Tweede Wereldoorlog. Ik ben in Amsterdam, onderweg naar het Homo-monument, want welke betere plek is er om deze zoektocht te beginnen? Here we go. Ja, ik ben behoorlijk wat aan het zoeken geweest online naar informatie over dit onderwerp. Maar er is eigenlijk niet zoveel te vinden. Want waar ik vooral ook benieuwd naar ben is hoe het was voor de queer community voor de Tweede Wereldoorlog. Namelijk in 1920 en 30. Ik ben wel een naam tegengekomen online. Iemand die mij misschien wel verder kan helpen in deze hele zoektocht. Die ga ik bellen, maar wel binnen, want het is rot weer vandaag in Amsterdam. Hey Klaus, hoe is het? Goed. Wat goed om je te spreken. Ik ben dit jaar ambassadeur van de vrijheid, zoals je kunt zien hier. En ik wil dat inzetten om het verhaal van de LGBT+-community tijdens de Tweede Wereldoorlog te vertellen. En ik heb gehoord dat jij de juiste persoon bent om mijn zoektocht misschien wel eens te gaan beginnen. Nou, heel fijn dat je met die thematiek aan de gang gaat. En het klopt, ik ben daar heel lang al mee bezig, sinds de jaren 80. Met onderzoek in Duitsland, maar ook in Nederland. Maar eigenlijk zou je naar Berlijn moeten komen. Hier is het allemaal begonnen in de jaren 20. Ja, ik zeg nooit nee tegen een reis Berlijn sowieso. Maar het lijkt me ook hartstikke tof om te zien wat daar is gebeurd. Maar Klaus, heb jij voor mij nog plekken hier zo in Amsterdam die ik eventueel zou kunnen bezoeken om mijn verhaal alvast een beetje te beginnen? Wat ik heel bijzonder vind, is een café op de Zeedijk, Café Maantje. Dat was de eerste homokroeg in Amsterdam, die in 1927 is geopend. En die ziet er nu nog zo uit als toen. Dus ik vond het is een hele bijzondere plek. Ik vind het erg leuk dat je dat doet. Heel spannend. Dankjewel Klaus, we zien elkaar snel in Berlijn. Ja, doei doei. Hallo. Hoi. Welkom. Oh, wat goed. Wat goed dat jij er bent, want ik was hier nog nooit geweest. Maar ik heb wel van dit café gehoord, Café Het Mandje. Oh, leuk. Dus ik ja. vroeg me af of ik even wat vragen kon stellen. Maar als natuurlijk. Dat oké is. Ja? Natuurlijk. Wat is dit allemaal? Ik kom echt in een soort van... Ja, je komt in het Walhalla van de queer, Ja? kan ik je vertellen. Dit is opgericht in 1927 Ja. door het Bert van Beren. En die wilde een plek waar iedereen mocht liefhebben wie die zelf wilde liefhebben. En waar er een echte vrijheid zou zijn. Als we nu praten over slachtoffers, ook in de Tweede Wereldoorlog, maar ook de tijden daarvoor, werd je al gauw bestempeld als man zijnde, vooral als homo. Waren er nou ook echt allerlei soorten mensen, dus alles door elkaar wat hier dan kwam, zeg maar, in die tijd? Ja, dat was juist het kenmerk van deze kroeg. Dus Nee. de eigenares die het oorspronkelijk heeft opgericht was zelf lesbisch, zou je dan Ja. kunnen zeggen. Maar wilde niet een stempel. Het ging juist om het Ja. geen stempel. Iedereen is wat hij is. En dat mag. En daar mag je van genieten. En daar mag je hier een feestje op bouwen. En in die zin was dit het feest van de vrijheid om te zijn wie je bent. Oh, te gek. En ook na de oorlog zijn er natuurlijk zware tijden geweest Ja. nog voor de gemeenschap. En Zeker. ook toen was dit altijd een opvangplek Ja. voor mensen om te schuilen. Voor mij voelde het als een soort van missie om dan ook eens te kijken naar de queer community, omdat ik daarbij hoor. En nog steeds elke dag een soort afwijzing voelen in de vorm van anders zijn. En je moet verantwoorden richting mensen omdat je bent wie je bent.
Wat leuk. Daar ben ik. Heerlijk. Gaan we het doen zo? We gaan gewoon zo doen. Top. Wat leuk dat je naar Berlijn bent gekomen. Ja, ik vind het heel spannend. Ik had het beloofd, dus ik ben er. Ik zag inderdaad, de queer community is goed aanwezig in deze Helemaal straat. goed hier. Ja. De reden waarom wij hier staan is, we staan voor de Eldorado. En de Eldorado zit nu iets anders in. Maar toen was het de meest beroemde bar, club, theater waar iedereen naartoe moest. Dus de community waar we het nu zo over hebben, die steeds groter wordt, Ja. die heeft zo'n grondslag hier gevonden. We begonnen allemaal hier. Wauw. Dat is bizar, hè? Dat we dan hier zo staan op Ja, dit dat is moment. mooi. Het is toch mooi? Nou, ik wil je heel graag iets laten zien wat heel belangrijk is en wat heel lang geduurd heeft Ja. dat het daar kwam. Hier zie je het eerste gedenkteken wat in Duitsland werd in de openbare ruimte geplaatst over de vervolging van homoseksuelen in 1989. Wat doet dat met jou bijvoorbeeld dan als persoon als het zo lang duurt voordat iets erkend wordt door een maatschappij? Ik voel woede omdat voor die overlevenden kwam dit te laat. Ja. Zij hebben nooit deze woorden gehoord dat het onrecht was en dat iemand met hun meevoelt. Voor ons nu is het heel belangrijk. Na de Tweede Wereldoorlog was daar het bevrijdingsmoment, maar niet voor iedereen. Niet voor de queer community. Niet voor de queer community. Dat kwam veel later. Dat betekent dat voor de homoseksuele overlevenden die uit de kampen kwamen, die dachten van misschien kan ik toch nog leven. Nou, die moesten heel erg opletten dat ze niet opnieuw werden opgepakt. Ze konden met niemand daarover praten. Hun familie heeft heel vaak gezegd geen woord. Dus ze stonden helemaal alleen daarvoor. Dus vrijheid voor iedereen behalve voor homoseksuelen. Ja, die vrijheid was er niet. Wat ik nooit zo in had gezien, is dat Klaus vertelde dat na de Tweede Wereldoorlog bijvoorbeeld hier in Duitsland die paragraaf van eigenlijk op het moment dat je homo bent, dat je eigenlijk illegaal bezig bent, dat die werd aangehouden. Het heeft me wel veel in doen zien van ook nog de huidige maatschappij misschien wel. Het verklaart een hoop dingen van nu ook, als je dat zo terugdenkt. Dat we nu nog eigenlijk helemaal niet zo ver zijn. Ik keek er enorm tegen op om een concentratiekamp te bezoeken, maar ik vond het erg belangrijk om ook de meest verschrikkelijke kant van de vervolging van de LGBTQ+-community onder ogen te komen. Samen met Klaus reisde ik naar kamp Sachsenhausen, een kamp waar naast politieke gevangenen ook vooral veel mensen van de LGBTQ+-community zijn gevangen genomen en vermoord. Dus we lopen nu het kamp Sachsenhausen binnen, maar eigenlijk is alles eromheen ook gebouwd in dezelfde tijd voor de bewaking, voor de SS'ers, wat daar nu nog staat. Wat je hier eigenlijk ziet is, dit is het oorspronkelijke centrale kamp. Eigenlijk in een vorm van een driehoek. Dit zijn al die barakken die in een soort radius daaromheen werden gebouwd. En hier is de centrale tower, van waar je gewoon alles ziet. Ja. Maar wat dan gebeurt, het werd 36 gebouwd door gevangenen. Ja. En dan gaat zich het kamp langzamerhand uitbreiden. En eigenlijk wordt het dan een stad. Tussen 36 en 45 zijn er 200.000 mensen door Sachsenhausen gegaan. Enkele 10.000 hebben het niet overleefd. Mm. En er zijn verschillende manieren geweest om mensen direct te vermoorden. Ja. Maar er zijn natuurlijk ook mensen overleden van honger, van dat ze gewoon niet meer konden. Ja. Het is gewoon dat beeld wat je van de wereld hebt, zeg maar. Wat je wel weet.
Het is zo echt. Dan... Je weet het wel. Je weet wat er is gebeurd, maar... Bij mij komt het zo hard aan omdat het nog steeds gebeurt. En omdat ik zoveel berichten erover krijg, soms op Instagram... van mensen die in dit soort situaties nog leven. En dan heb ik het niet over concentratiekampen uiteraard, maar dan heb ik het gewoon over het feit dat er mensen zijn die nu nog steeds in situaties leven die gewoon niet accepteren wie ze zijn. Ja, dat is niet... Dat bevat ik nu hier. Dit had mijn partner kunnen zijn, dit had ik kunnen zijn, dit had iemand in mijn vriendenclub kunnen zijn. En om dat dan te realiseren dat heeft wel, ja, dat heeft me wel heel erg geraakt. Dat heb ik vandaag wel op een hele intense, heftige manier gezien wat daar toentertijd de consequenties van konden zijn. En dan kan ik alleen maar nu misschien wel nog strijdlustiger zijn om dan ook te vechten voor de vrijheid die we nu al hebben, om die groter te maken. Ik denk dat ik daar mijn carrière en mijn muziek en alles graag voor inzet. Als dat kan leiden tot een klein groot stapje in dat pad wat we moeten bewandelen met z'n allen.